Welcome, Weegschaal mensen. Het is de maand van oktober. Ten eerste schrijf je nummers op 13, 4, 96, 15. 15 is 6, 14, 5, 67. Dat is 13. 13 is 4, 2 keer 13. 88 ook. Oké, 88 heeft iets mee te maken met de 10 en de 11 house. Oké, 10 is the house of career and work. 11 house is groep van mensen. Verdriet omdat jullie gaat iets op te komen en zien over een groep of mensen. Verdriet voor een jonge dame. Oké. Geel voor de eerste weken. En is over de effect. Dus whatever je geeft uit, je krijgt terug. Tweede week is blauw, genezen, vergeven voor wat mensen hebben gedaan. Groen is positief in de derde week. Moderation. Oké, dus heel veel van jullie komen achter een onpleasant of een ongelukkig of ongezond situatie dat is gebeurd. Paas, psychic, physical activity. Ga even lopen, ga even iets doen om je hoofd leeg te maken. Een zeer touwe moment voor een couple als je was in een relatie met een family of boodschap person. Een zeer touwe moment voor een relatie, oké? Problems for a couple, some sort of a news come in for a couple, and dit is in the tweede house. Dit is the house van je financial status, oké? Logens en deceptiveness, maar je krijgt een grote win omdat mensen recognize dat een tweeling sprak de waarheid niet. Oké, some sort of a communicatie, telefoon, a computer, email, text message. The rector come up on a false family. This is in the vierde house. The rector come up on a Scorpion family and a Crave family. The rector recognized that a Scorpion and a Crave family is a fraud. Communicatie is now out over vrienden en kennis. Conflicts over geld met vrienden en kennis komt op voor sommigen van jullie. Verdriet met vrienden en kennis. Mensen recognize dat een vrouw, een boodschappenvrouw en een maakvrouw sprak de waarheid niet. Een boodschappenvrouw en een maakvrouw wordt verpakt om de waarheid te vervuilen. Oké. Problemen voor weeskaalvrouw tussen de leeftijd van 18 en 50. Mensen recognize dat een weeskaalvrouw met communicatie, mensen recognize dat een weeskaalvrouw was degene dat had some sort of a documentatie of een brief gestolen en gaf het aan een tweelingpersoon. Mensen now recognize dat een stiermaker of stenbok man have a fraud gecreëerd. Deze man en zijn vrienden en collega's creëren false documentatie en vervalste documentatie om mensen in Nederland terecht te komen. Okay? Some sort of an international human smuggling operation that was run by a stiermaker of stenbok and a Scorpion vrouw is now on deck. Oneerlijkheid, a visgrave of Scorpion vrouw is now a beige bang. It's come out. Deze person is now in heel veel angst over een situatie, omdat mensen recognize deze vrouw is niet goed bezig. Geen goede nieuws voor een maakvrouw. Geen goede nieuws voor een leervrouw. Mensen recognize the leukens of een maak en een leervrouw op de workfloor. Oké, this is in the work. Dan mensen recognize de connectie met de tweeling meisje en een visgreep en Scorpion man. Deze tweeling meisje heeft gelegen aan een bedrieger dat zij is in some sort of a relatie met de stiermaker of stenbok
visgrave of Scorpion man. Mensen recognize dat Scorpion man staat achter en is connected met deze vrouw. De leugens en de deceptiveness van waterman vrouw en tweelingvrouw is nou kapot. Mensen nou recognize dat een overheid, een brief van some sort of overheid instelling, either van een buitenlandse overheid instelling, die recognize dat een weeskaalvrouw is degene dat access of aanvraag, some sort of een documentatie van een overheid instelling en access, details en informatie voor een steermaker of steenbokvrouw, dat was niet van toepassing. Dames en heren, ik denk dat sommige mensen hebben geen respect voor andere mensen informatie. Ik merk het meer en meer dat mensen hebben geen respect. En ik denk dat mensen dat pak mensen posten, open mensen posten, access mensen data en informatie. Ik vind dat de Kamer van Koophandel moet ons data en informatie even gaan beschermen. En ik vind dat iemand Kamer van Koophandel documentatie informatie moet krijgen gevangenisstraf voor wat ze hebben gedaan. Oké? Ik ben gewoon keihard ziek van mensen dat hebben geen respect van andere mensen. En weet je, ik ben blij dat verandering komt in. Oké? Dus some sort of beslissing moet je gaan maken over some sort of a relatie. Dat is in de eerste huis. Een relatie met een ram ga je beëindigen. Nieuws komt voor u en je partner dat je met heel veel geld kan betalen. Voor sommigen van jullie, niet voor alle. Problematische situatie thuis of in de buurt waar mensen hebben liggen en bedrieger. Emotional turmoil met de familie voor een Scorpion family en een Crave. Die wordt opgepakt voor some sort of a daughter. Problematische situatie met geld, surrounding vrienden en kennis. Mensen nou recognize dat een maag vrouw en de waarheid niet gesproken. Een rechter of some sort of a rechtszaak waar mensen in authority recognize dat een weeskaalvrouw had gelogen. Een weeskaalvrouw heeft data en informatie van iemand aangevraagd zonder de toestemming. Hier en deze weeskaalvrouw, ik ken iemand die werkt bij some sort of overheid instelling. Problemen voor jullie weeskaal en je vrienden en kennis. Als jullie weeskaal aan een stiermaker of steenbokman geholpen en zijn vrienden mensen recognize. Problematische situatie voor een visgrave of Scorpion vrouw. Op de workfloor en geen succes voor een Leo vrouw. Mensen recognize wat een Leo en een maagvrouw heeft gedaan. Heel veel van jullie was geblindeerd door een groep van mensen. De leugens en deceptiveness van een groep van mensen is nou boven water gekomen. Een brief van de overheid dat was gestolen. Deze brief wordt teruggestuurd naar de juiste persoon. Omdat mensen nou van op de hoogte dat deze persoon post en informatie was geaccessed en verbruikt door andere mensen. Dus waar ligt het probleem in de maand van oktober in de derde huis? Oké, problematische situatie voor een tweeling. Jullie weeskaal gaat de waarheid achterkomen over een weeskaal. Een weeskaal had de waarheid niet gesproken. En jullie weeskaal hebben deze persoon geholpen om documentatie en informatie te geven om de volste benodigdheid. Emoties zijn ook, heel veel emoties zijn ook. Thuis, issues thuis. Oké. Issues thuis. Mensen gaan recognize dat jullie weeskaal had access, documentatie en informatie van een stiermaker of steenbok van een onderland en gaf het aan een tweeling. Oké. De vrouw werkt bij je bedrijf en jij hebt data en informatie geaccess. Jij hebt gewerkt voor een maagman en een Scorpion vrouw om data en informatie van deze vrouw geaccess.
als we bekijken mensen, de ram gaat jullie, als je bent een weegschaal en is getrouwd met een ram, problemen. De relatie wordt ontploft en eind van de relatie. Conflicts met vrienden en kennis over geld. Mensen nou is van op de hoogte over een viskreep of scorpion vrouw van een ander land. Dat deze persoon heeft gelicht en bedrieger. Hoe ze is terechtgekomen in Nederland. De best house is de 10e house voor jullie. Een heleboel van jullie was geblindeerd over wie je vrienden en kennis is. Het komt best wel uit. Omdat jullie gaat nou achterkomen dat je was connected en je wordt connected met de verkeerde mensen. Oké? Deze mensen is niet positief. Deze mensen brengen geen positivity in je leven. Er is heel veel emotie dat komt boven water voor jullie weegschaal. Omdat jullie weegschaal had geholpen mensen documentatie. Omdat heleboel mensen worden opgepakt voor access in documentatie en details. Nemen mensen posts, access mensen internet, telefoon. En je wordt opgepakt voor de daden. Oké, dus als het is gebeurd, vice versa. Het is eigenlijk vice versa, maar sommige van jullie kunnen data en informatie hebben access over iemand aan de volste benodigdheid, waar niemand heeft gevraagd u om data en informatie van deze persoon aan te vragen of de access. En mensen nou recognize dat dat was some sort of onderliggende gedachte wat jullie was aan het uitbrengen over chaos voor een ander person of mensen creëren chaos voor jullie. 88 is de energy van de infinity. En work is good, maar de 11e house is niet zo goed. Oké, de 11th house heeft mee te maken met een situatie waar een groep van mensen, vrienden, sommige van jullie, weegschaal, vrouw, je neefje, heeft gewerkt voor some sort of a criminal organisatie, waar die verkocht data en informatie van andere mensen en je bent hier terecht in gekomen. Sommige van jullie, je ogen is nou open to a relatie. And especially mensen dat was in een relatie met een ram. Je maakt een beslissing om te gaan scheiden of uit de relatie. Emotie surrounding the house. En vrienden en kennis. Extended family. Oké. Dus ik zie moeilijkheid voor een koppel. Some sort of a news komt over geld. Ik zie moeilijkheid voor een viskreef of scorpion vrouw van een ander land. Omdat mensen recognize dat deze vrouw sprak de waarheid niet. Nieuws over money en some sort of a problematic situatie komt op voor jullie weegschaal. Ik zie de energie van de 9 van Pentacles. Sommige van jullie is op zoek naar een andere werk of career richting. Hier zie ik dat sommige van jullie is op zoek naar balance. Oké? Om issues met de familie en vrienden te oplossen. Dat soort van situatie. Oké? Nou, heel veel van jullie, dit is zoiets als karma voor u en een stiermaker of steenbok. Dat komt op. Hier zien wij dat deze vrouw staat steviger in haar schoenen. Teken wat je hebt gedaan door de access van data en informatie wat je hebt genereerd. Deze persoon staat steviger op zijn voet over wat is gebeurd over de access van data en informatie. En dat een brief was gestolen. En mensen gaan daar nou achter komen.
Oké. Ik hoop dat dit helpt, dames en heren. Voor jullie weegschaal, de energie van de ster is in de omgekeer. Dus geen succes met een issue. Voor sommige van jullie, het is zoiets als je moet je karma gaan betaald. Oké, namaste.